Goeie, welkom bij Om Utens. Ik ben Rob Duchardin. Ik heb een grote passie voor het inburgeren op leuke manieren. Ik kom uit Zwitserland en nu ben ik in de Amsterdamse binnenstad. Want ik zal ze aansels importeren met Carla de Waal. Zij woont ook in Amsterdam. Zij komt uit Friesland en ik ben dier benijd. Want ze had een prachtig vest geschreven dat heet The Way You Look Into This World. Dan ben ik dier benijd hoe Carla naar deze vrouw zocht. We zijn hier op de Prinsgracht, op de hoek Lauriergracht, Prinsgracht. En Rob had me gevraagd wat ik nou het mooiste plakje van Amsterdam vind. En dat is eigenlijk wel dit plak. En als ik hier zo naar links zoek, dan zag ik daar de Westerkerken. En ja, ik vind het altijd een heel fijn en vertrouwd beeld als ik van buiten Amsterdam inkom. En soms is die prachtig licht. Dan komt ik de mooie blauwe toren, die komt heel mooi uit. En de combinatie van het wetter, de boordjes en vooral de prachtige oude architectuur hier van de binnenstad. Ja, komt hier heel mooi binnenwaar. En ja, daarom is dit wel een van mijn mooiste plakjes van Amsterdam. Prachtig. En bist u ook een beetje Amsterdammer? Beetje, ja. Ik ben al bijna de helft van mijn leven in Amsterdam en de andere helft ga ik in Friesland wonen. Ik weet net of ik echt een stadsmenske worden ben, maar ik voel me hier wel thuis. En ik ben hier vlakbij, dus ik in een mooi gedeelte van Amsterdam en ja, daar ga ik wel mijn plakje van. Mooi, zoals toen ik een Amsterdamse vestjes jongen kennen wollen. Ja, wat hebben we dan hier dan? De Amsterdamse grachten kennen we hier. Oh ja, dat lijkt het nu wel heel mooi. Dat is wel een mooi vestje van ja, ik weet alleen nog net of ik het jongen ken. Dat wil ik net zeggen. Maar zal ik het eens proberen? Ik weet de teksten eigenlijk net. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand aan mooie Amsterdam. Ik ken de tekst. La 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 la. La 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 aan het mooie Amsterdam. Prachtig, prachtig. Ja. Ja. En vies je die Amsterdammers soms ook een beetje irritant? Ja, nou ja, een beetje irritant. Soms vind ik ze wel wat amicaal. Terwijl ze die eigenlijk nog helemaal net kennen. En dan toch is het alsof ze die al jaren kennen. Ja. En soms ontvalt dat wel eens wat. Maar aan de andere kant, ik zocht het wel weer wat meer. In het begin moest ik daar wel heel wat aan wennen. Ja. En nou, ja, het lijkt alsof ze dan een soort van grutte moelen hebben. Maar vaak ben ik meestal wel mijn liedse hertjes. En ja, nou ja, dus soms praten ze heel hut. En dan denk ik soms dat ze ruzie hebben. Maar dat is dan uiteindelijk gewoon een manier van hoe ze mij met een ander communiceren. Ja, dus, oké. Silvest heeft een Amsterdammer opzietje. Een Amsterdam opzietje? We kennen het even muziekje. Even muziekje. Ja. Ja. Hallo. Het is van Om Utens. Het is een programma over Friese in het buitenland of in Amsterdam. Oké. Ja. Bent u echt Amsterdammer? Ik kom niet uit Amsterdam. Nee? Mijn voorouders wel. Ja. Mijn moeder is toevallig nummertje 8. Ja. Derde etage, daar is mijn moeder geboren. Ja. Dus dat is echt toevallig. Oh, wat toevallig. Ja. En dit is het oude atelier van Amsterdamse schilder Breitner. Ja. En mijn moeder is daar geboren op 13 april, ook vandaag, in 1946. Hé, wat toevallig. Ja, goed dat je dan denkt, ik moet mijn moeder bellen. Ja, oh. Dus, ja. Nou, hartstikke leuk. Ja. En nou woon ik hier. Ik werk hier sinds 1 januari 2012 ook echt. Ja, hoe ben je hier gekomen? Lang verhaal. Ik werk in de reclamewereld. Ja. En ik wilde daar beginnen en ik heb op een dag een boek gelezen
wat geschreven werd door mijn baas. Ja. En wat nou mijn baas is. En ik vond het boek zo interessant, ik was zo geïnspireerd door het boek, dat ik vanuit Zwolle, waar ik woonde, op een maandagochtend op de fiets ben gestapt in de trein. Hier naartoe ben gegaan, heb aangebeld om met hem te praten en 3 maanden later bood hij mijn baan aan. Ja, En, nou, wat mooi. Zodoende woon ik nou in Amsterdam. Prachtig. Ik woon hier in het centrum, iets verderop en ik werk aan de Noordermarkt. En vind je de Amsterdammers joviaal? Ja, absoluut. Ja? Absoluut. Dat heb ik heb altijd al vroeger al gezegd dat ik graag in Amsterdam wil wonen. Ja. Ook om die reden. Dat ik kom uit Zwolle en mensen zijn wel relaxed, maar en een beetje gewoon. En vooral weet je, als je graag wil doen wat je zelf wil. Ik ben nogal een dromer en Ja. in de zin van als ik een idee heb, wil ik het graag meteen doen. En als het dan op mijn bek gaat, nou ja, dan zei het zo. Maar Ja. die mentaliteit ontbreekt een beetje in, niet alleen in Zwolle, ik denk in bijna elke stad in Nederland. En dat vind je hier eigenlijk niet. Hier zijn mensen wat relaxer. Lekker makkelijk. Ja, absoluut. Nou, hartstikke bedankt. ja, Dankjewel voor je graag gedaan. bijdrage. Heel Fijne veel dag succes verder. Ja, doei. Hetzelfde. Nou, zo sjocht deze Amsterdammer naar de vrouw. En Carla dan. Zij neemt us normaal in haar veske. The way you look into this world. She hasn't told you anything yet. You know nothing yet. She hasn't told you anything yet. But one day the question will arise where to find your roots, the beginning of your life. There's something about the way you look into this world that makes me wanna